Op het oude straat van Snits, dat nou park is, unieke beelden. Want daar hebben we vanmiddag snowboard. Ik had nog een plankje, een oud plankje en nou gaan we hier wel snowboarden. Winter is tintelende handen, zijn kachels die hard branden, met bloemen op de ruiten. Nee, van een krijg een slipper kan maken en ja, die komen wat in een losse knieën en je leest om. Ja, Dat gebeurt. nou ga je de baas alleen bellen dat je letter komen? Nee, nee, nee. Nee? Nee, we kijken aan onder wijvel in Belly. Ja. Ik ga alleen ergens dingen en een Belly opleven. Ik dacht beter als met de auto, want er staan er heel wat stil. Er staan er heel wat vast. Ja. Op de kleine stuk. Ze zeiden in het dorp dat het dorp vast zat, dus dat er 5, 6 auto's vast stonden. Dus ja, dan kan je het dorp niet uit. Je wacht je op een bus? Ja. Hij al een bus, jongen? Ik ben bang dat ik een kom. Volgens de radio rieden de bussen net. Ja, bang aan. En dan kun je wel wij. De echte bikkels binnen vanzelfs op een fiets naar school, liekers hier in Dokkum. En dat valt nog net aan. Goed een beetje fietsen in de sneeuw? Ja, een beetje wel, ja. Fietsen we hier. Ja, die allemaal op te stappen zoals je maar als je een keer bezig bent. Net omvallen? Nee, net omvallen. Nee, wij rijden net. Die wordt leidt te volle sneeuw. Dit wordt niks. Dat is gevaarlijk. Je melken niet aanbellen. Wij iedereen aan bellen, jij hè? Krijgen de mensen een post? Nee, de meesten krijgen ook geen post.